De rivier. De rivier, dames en heren. Houdt u van rivieren? U wel? U niet? Ik wel. Zo rustgevend. Vindt u van wel? Vindt u van niet? Vind ik ook. Er was een rivier. En boven die rivier, daar vloog een vliegje. Houdt u van vliegjes, dames en heren? U wel? U niet? Ik niet. En vooral niet in de zomer. Maar in die rivier, daar zwom een zalm. Houdt u van zalm, dames en heren? U wel? U niet? Ik wel. Zo lekker die zalm. En vooral als je op restaurant gaat. En die zalm die dacht, als dat vliegje nou naar beneden vliegt, dan eet ik mooi dat vliegje op. Maar langs de kant, daar stond een beer. Houdt u van beren, dames en heren? U wel? U niet? Ik niet. En die beer die dacht, als dat vliegje nou naar beneden vliegt. En die zalm, die pakt dat vliegje. Dan eet ik mooi die zalm op. Houdt u van jagers, dames en heren? U wel? U niet? Ik niet. Maar langs de kant, daar stond een jager. En die jager, die dacht, als dat vliegje door naar beneden vliegt. En die zalm, die pakt dat vliegje. En die beer, die pakt die zalm. Dan knal ik mooi die beer dood. Bam! Want dat geluid komt uit de jager zijn geweer. Maar achter die jager, daar zat een muis. Piep, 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 piep. Want dat geluid maakt een muis. Houdt u van muizen, dames en heren? U wel? U niet? Ik niet. En die muis, die zag dat de jager net gegeten had en nog wat kruimels op zijn schouder had liggen. En die muis die dacht, als dat vliegje nou maar naar beneden vliegt, en die zalm, die pakt dat vliegje. En die beer, die pakt die zalm. En de jager knalt die beer dood. Dan vallen die kruimels. En dan pak ik mooi die kruimels. Maar achter die muis, daar zat een kat. Miauw. Want dat geluid maakt een kat. Houdt u van katten, dames en heren? U wel? U niet? Ik wel. Want ik heb zelf een kat. En die kat die dacht, als dat vliegje nou naar beneden vliegt, en die zalm die pakt dat vliegje, en die beer, die pakt die zalm. Die jager,
knalt die beer dood. En die muis, die pakt die kruimels. Dan pak ik mooi die muis. Dus het vliegje vliegt inderdaad naar beneden. En die zalm, die pakt dat vliegje. En de beer, die pakt de zalm. De jager knalt de beer dood. De muis pakt de kruimels. En de kat springt mis en valt in het water. Wat is nu het moraal van dit verhaal? Hoe langer het voorspel, hoe natter de kat. Dit was mijn stand-up comedy act, dames en heren. Hopelijk hebben jullie er een beetje van genoten.